Zet iemand op de kant. En mensen eventjes die daarbij zijn, pas op die rijden. Denk om zijn nek, dat is het allerbelangrijkste. Dat weet ik natuurlijk vanuit eigen professie. Zo. René, tijdig stilzetten. Hij heeft zelf... Get Mike first.
Stay back. Everybody please stay back. On the parts, we've got the AC Delco jack. All right, everybody, please let the safety people. Van deze 265. Daar helpt het emmertje. Zelfs amper aan. Oh. Oei, oei, oei. Stukje brandweer misschien in de buurt. En zo hebben we de ploffers wel hier vandaag in Alphen. Oh jongens, dat gaat dus even gewoon compleet. Denk ik niet. Hij brandt jongens water erbij. Hij brandt. Heel belangrijk jongens. Het staat open jongens. Pas op dat die vlammen niet op je hek slaan. Ja, brand eerst. Ik weet niet wat een brandweer is, maar die is net aan het zweet. Zo, jij zei al een beetje rook en nu een beetje vlam aan deze kant. Jongens! En dat bedoel je toch niet, hè? Want als ze dingen... Het is wel goed. Fired up again. Non-Jordan. Let's see where he's going to go. That Chevrolet's going. Right up there he goes. 290. And he's going to be close. But a good run put down by John Jordan from Sagertown, Pennsylvania.